Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. For I know. He would not encumber me. He ain't heavy. He's my brother. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hebt bij mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit de Omroep Friesland Café. Ik kom regelmatig in op een fiets. Dan fietst die mooi trolljouwt in. Ik met de hoenen op een paard. En dan groeten we elkaar even, soms praten we even. En meestal gaat het over Liewaders, want dat is zijn lifeblad. Toch is het net met de kranten begonnen, maar met een soort van internetsite ooit. Andries Veldman, mooi dat je bent. Welkom. Ja, dankjewel. Maar ik nog steeds best haatredacteur, uitjouwer, baas of best van alles een beetje eigenlijk. Ja, ik vind het altijd wel lekker om geen etiketten op plak te krijgen. Dus als het aan de een zijde journalist, dan zeg ik dat. Weet je wel, dan speelt het een beetje met. Ik vind het ook een beetje, hoofdredacteur vind ik ook zo'n grote titel, weet je wel. Hoeft voor mij niet. Net te pretentieus dus. Nee, klopt. Ja, gewoon doen. Bezig wezen met journalistiek, in wat voor vorm dan ook. Ja, want Alles, ja. er is hier een boek uitgekomen, Liewaders, in verband met 24-jarige jubileum, zou ik het wel nemen. En daar had ik een favoriet in. Daar schreef ik net bij hoofdredacteur of wat dan ook. Andries Veldman, oktober 23, punt. Ja, nou dat is het. Had hij ook altijd zo instingen dus? Ja, nee, klopt. Ik ben wel eens hoofdredacteur geweest, gevraagd voor een blad, een studentenblad, een landelijk studentenblad. Ja, die lijkt hier. Dat Pieter Bakker uit Schraat, die vroeg mij daarvoor. Ik had een illustere voorganger, Tom Kellerhuis, is nu nog steeds HP, De Tijd, hoofdredacteur. Dus toen heb ik het wel even in het colofon laten opnemen, maar normaal gesproken doe ik dat niet. Ik ben gewoon journalist, dat is de basis. En ik voel me als een vis in het water. Bij al die activiteiten. Een student, dat was 1990, hebben we het dan over. Landelijk studentenblad, ik kende het niet. Achteraf gezien met een rijke geschiedenis. Grote coryfeeën die later bij Vrij Nederland terechtkwamen. Die hebben daar aan meegewerkt destijds, voor mijn tijd. Mooie periode. We hadden een redactie in Amsterdam. We gingen mooi vergaderen in Bodega Keizer, naast het Concertgebouw. Het moest ook wat liggen natuurlijk. Hè. Af en toe stapte Willem van Oranje daar binnen. Zo'n zaak was het. En ik stuurde gewoon op gevoel mensen het land in. En dan zag ik iets op een universiteit, een leuke lezing en hup, dan gingen we erheen. Nou, zo heb ik dat blad destijds gemaakt, samen met Ria Kra onder andere en anderen. Ja. De hoofdredacteur zat dus in Leeuwarden. De eigenaar van het blad zat in Schraart. De acquisiteur die zat in Amsterdam. En hij werd gedrukt bij Banda in Kolom. Nou, hartstikke mooi. We komen er straks nog wat uitgebreider over te spreken. Want op een gegeven moment komt er in jou te lonen en dat is nog steeds. Ja. Waarom is net in de Ronenstad hing in Bleun? Nou, ik zat daar niet hoor in de Nee, raad. maar waarom is net te lonen komen? Ja, ik vond het mooi om van een afstand dat te bekijken. Ik vond het prachtig. Het bevalt me hier wel. En meer is het ook niet hoor. Het bevalt me hier wel. Het, het had net zo goed ergens anders kunnen zijn. Ik heb vanaf de middelbare school heb ik, wou ik aan het werk. Heb ik diverse beroepen uitgeoefend. Heel uiteenlopend, maar ook echt een beroep uitoefenen. Hè, van vrachtwagenchauffeur. Op een kantoor gezeten. In Israël gezeten. Rondgereisd, ja, kibbutz, maar ook bij een particuliere onderneming gewerkt. Met de boot weer teruggegaan. Via Cyprus, waar toen allerlei toestanden waren. Met Makarios, 1974. Rhodos, Athene, wat rondgereisd, Istanbul. Ik zag toen allemaal busjes staan bij de grote moskee. Ik dacht, die gingen allemaal naar Kathmandu. Over land, kon toen nog. Hippie-periode. Nou, ik dacht, dat lijkt me ook wel wat.
Dus toen heb ik met Piet Scheenstra van Gigs... heb ik een buslijn opgezet van Leeuwarden naar Athene. Van Leeuwarden naar Istanbul. Hebben we 2 zomers gedaan. Hartstikke leuk. Nou ja, daarna vrachtwagenchauffeur. Op een gegeven moment alternatieve dienst gedaan. Vervangende dienst in Den Haag. Met gehandicapte kinderen gewerkt. Wat weer die belangrijkste bezwiertje en tjensplicht? Wie van het gebroken geweertje? Of net? Nee, nou ja, dat zat er wat tegenaan. Ik zat toen in die pacifistisch-socialistische partij. Heb ik nog wat dingen gedaan. Ik was zeer gemotiveerd om je wel ergens voor in te zetten. Maar het hoeft niet direct met wapens te zijn. Nou, dus op een gegeven moment heb ik daar mijn vervangende dienstplicht gedaan in Den Haag. Nog met de zak van Max rondgelopen. Dat was ook zo'n fenomeen. Lees dat eens uit, als worst. Nou, Max Tailleur, hè? Max Tailleur die had zo'n... Je ziet het nou ook met Max, de nieuwe omroep. Hè? Die doet af en toe ook van die projecten. En dan zie je Jan Slachter ergens Max in. Helpt, Max helpt, ja. Max helpt op de druppel, een druppel op de gloeiende plaat natuurlijk. Maar dat deed Max Tailleur ook. Hè? Dat was een komiek in die tijd. Ja, want dat kost ik Belly, toch? De mop van de week. Ja, dat klopt. Ja. Maar goed, wij moesten vervangende dienstplicht doen. En wij gingen in Den Haag stonden al die grote zakken met kleding. En dat moesten wij dan in zo'n vrachtwagen gooien. Hè? Nou, hartstikke mooi natuurlijk. Vanuit het Zuiderpark. Nou, prachtig. Nou, toen zat er een advertentie in de krant van Koster, beheerder van de Grote Kerk. Ik denk, nou, zal ik dat eens proberen. 1,5 jaar gedaan. Hele grote partijen daar gehad. Het Fries Orkest, de kunstuitleen die daar een jaarlijkse manifestatie had. Rins Rinsma die dat organiseerde. Op een gegeven moment moest ik daar weg. Ze hadden toch liever een echtpaar. De vrouw voor de helft van de prijs, zo ongeveer. Je kent dat wel. Nou, toen heeft Rins Rinsma mij bij het doopsgezinscentrum geïntroduceerd. En daar heb ik ook nog een jaar gewerkt. Allemaal zaalverhuur was dat. Hè? Partijen, dingen georganiseerd, van alles en nog wat. En op een gegeven moment kwamen er ook heel veel lui van de Agogische Academie. Ik denk, dat is een leuke opleiding. Dus dan heb ik van al die beroepen, heb ik op een gegeven moment ben ik weer naar school gegaan. En toen heb ik ben eigenlijk gekwalificeerd maatschappelijk werker. Tussentijds, tijdens die schoolopleiding, ben ik nog een café begonnen aan de Ewal. Café Exit, was me toch wat te rustig die opleiding. Nog een zondagkrant gehad, eventjes, heel snel. Nou ja, op een gegeven moment kwam ik bij het Fries Dagblad terecht. Hoe? Daar was iemand die een portefeuille had, een freelance portefeuille. Elkerbout heette die jongen, ook een bekende naam in de journalistiek. Daar was hij familie van. En op een gegeven moment zei hij van, nou, ik ga naar Spanje, wil jij dat overnemen? Dus daar heb ik die portefeuille overgenomen. Dat begon met 1 berichtje voor het Fries Dagblad per week. En op een gegeven moment was ik gewoon vliegende kiep. Dat heb ik 23 jaar gedaan. En zelf breidde ik die periode ook, of die portefeuille ook uit. Hè. Omroep Friesland heb ik dingen gedaan. Radio Rebecca had je toen, de Zakenspiegel. Nou ja, goed, gaan we door. Hè. Dat gaat zo automatisch. Nooit weer in dat opzicht, dus op in die opleiding die? Met die? Met die opleiding dan, maatschappelijk werk? Nee. Ja, misschien is journalistiek ik wel een vorm van, maar... Nee, ik kom af en toe nog een cliënt tegen, hè, zoals dat dan heet, in de stad. En dan vraag ik mijn vrouw, ga er even tussen staan, want anders dan moet ik weer een heel verhaal vertellen. Die beschermt mij dan even, hè, dat snapt wel, hè, zo gaat het. Nee, heb ik nooit iets mee gedaan. En het reizigen, hè, dat vertelde ze tevoren, best protopaard, best pionieren zelfs hoor, met busreizen richting het zuiden helemaal. Ja. Dat weer wel clear op een gegeven moment, of net? Ja, dat was, kijk, als je 19 keer door Joegoslavië rijdt, dan heb je dat wel een keer gezien. En dan denk je van, allemachtig, dat is 2-baansweg, hè, destijds. Allemaal dode honden langs de weg. Dus op een gegeven moment dan is dat er wel een beetje van af. Hè. We gingen ook wel met die club, met die mensen naar eilanden. Hè, naar Hydra, of we gingen naar Kopenhagen, of we gingen naar Londen. Hè, dus we reisden heel wat af. En de trek was ook vooral op Athene. Dus minder op Istanbul. Wat wil je het eigenlijk? Een soort culturele uitwisseling of weer gewoon elke reisbureau? Nee, nou ja,
nogmaals, hè, ik plak er geen etiket op. Hè. Het was een beetje ertussenin. Hè. Het is een beetje een schaduwonderneming, zou je kunnen zeggen. Hè. Oh, dat is ook wel een Dat mooie. moet niet, het moest niet te veel... Ja, het moest ik net te officieel misschien dus? Nee. We hadden iemand in Groningen die voor ons mensen zocht. En we hadden iemand in Athene, een hotelletje, die daar ook weer de terugreizigers zocht. Dat was hartstikke schitterende periode. Ja, ik had ook bijna wat hippie-achtige Ja, gevoelens dat klopt. bij. Dat is ook zo. Ja. Lang leven de lol en we sjoffen wel een beetje Ja. pionieren. We gingen we vertrokken uit Leeuwarden, gingen we naar Amsterdam, pikten wat mensen op in Arnhem. Nou ja, er waren vaders die hun dochters naar die bus brachten en die schrokken even en denken van, wat is dit? En zo gingen we verder. Ja. Non-stop. Hè. We gingen zaterdagmorgen hier weg in Leeuwarden. We waren maandagmiddag in Athene. En dinsdag gingen we weer terug. En donderdag waren we hier weer. En dan zat ik in de 5 pennies en dan pikte ik soms nog een chauffeur op. Dan had ik geen chauffeur. En ik, jij moet mee morgen. Nou, ik heb wat foto's van vroeger vandaan, maar dat is toch wel eens een creërs jong fijn uit. Dus Jazeker, nog steeds toch? Ja, nee, maar steeds. toen kon de ouders wel aardig vertrouwen wekken. Ja, dat klopt. Dat klopt. Ik zag er toen anders uit, hoor. Ja, hè? Ja. Is nooit langharig tuig geweest? Ja. Want van die reis, daar staat nog een stuk in de Leeuwardenkrant. In die tijd. Dus dat kun je zo opzoeken. Dat is wel een avontuur. Ja. Goed. We zetten nu daar met muziek. Dus super kijk je het café binnen als je bent maar die is een muziekman. Nee, dat is meer mijn vrouw. Oké. Die zoekt het allemaal mooi uit. Heel tevreden mee. Maar kan je bij die vrouw een beetje die steun en toeverlaten? Ja, zeker. Met lief anders. Absoluut. Dat ze daar wel een hele grote rol in spelen. Ja, Judy Veenstra. Ja, nee, die controleert of die bekijkt mijn teksten. Beetje redacteur uit hing je. Ja, niet alleen. Ze maakt het juist toegankelijker, scherper, geestiger. Ja, dat is een, Wat ze die ik wel eens remje? Nee, integendeel. Dus dat kan wel even wat... Mij wordt scherp. Ja. Maar ze behoedt mij natuurlijk voor grote flaters. Dat snap je natuurlijk wel. Hè? Ik heb ook eens een keer een thriller geschreven te hebben. Die heb ik aan haar laten lezen. En toen zei ze van, na afloop, ik mis iets. Spanning. Nou, dodelijker kun je het niet krijgen, Willem. Hè? Nee, van een thriller. Dat was. Je wordt van al je recensies begaan, maar net die. Nee. Je muziekman, maar wel een muzieklijstje inleveren. We begonnen bij de Hollies. Ja. Die had toch nog live jongen? Ja. In Ljouwert. Ja. Ik moest het even opzoeken, maar het was 1969 in de Frieslandhal. En het werd georganiseerd door Roel de Wilde. Die had een dancing in de Grote Hoogstraat, La Bella. Dus er ontstond meteen een groot conflict. Want in La Bella mochten geen langharige jongeren. En hij had nu een festival georganiseerd, ook met Faire Grignard, met QB en de Blizzards. Dus er was meteen een tegenreactie. Er werd in de beurs iets georganiseerd tegen dat festival. Anti-lang haar eigenlijk. Ja. Maar goed, ik vond het toch interessant genoeg om daar wel heen te gaan. Dus ik ben daar als 15-jarige ben ik daar naartoe gegaan. Ik vond het fantastisch, geweldig. De Hollies, ja. Wat wist hij nog van? Ja, dit nummer had ze. Nee, ik weet er eigenlijk niks van. Want ik zocht het op in mijn archief. Gisteren heb ik het even bekeken. En dan kom je nog een advertentie tegen van Faire Grignard en van QB. Nou, dat wist ik niet eens meer. Dus het was ook een vrij lege zaal. Je zat er in die hele grote Frieslandhal. Destijds nog de Veemarkthal. Hè. Het was, en ze roken het, denk ik? Of ja, zeker. Dat is absoluut. En dat stond er hebben meer artiesten optreden in die tijd. En ik weet zelf nog uit mijn eigen herinnering. Ik ben van een niet zo oude generatie. Maar ik weet ook nog dat de Friesland altijd stonk naar kei. Absoluut. En ik dacht dat van die bekende artiesten, van Herman Brood, neem het maar op. Die ga je al in de strontsteen te spelen. Nee, dat klopt. Die lucht krijg je niet uit. De Hollies winnen net alles, denk ik. Zo is dat. Ja, nee, prachtig. Mocht je daarheen van Heid Mem? Nou, wij hadden een vrij, toch wel wat liberaal. Ik kom uit een heel christelijk milieu. Nederlands hervormd. Maar toch liberaal. CHU-stemmers. Wat ik al zei, hè, op een gegeven moment raakte ik toch wat bij die PSP kwam ik terecht.
Ja, die ging wat langer hier, hè, ja. Zeker, zeker. Dus er hingen gewoon, naast het CHU-affiche, hing ook het PSP-affiche. En dat mocht. Nou ja, dat mocht, ja. Nou ja, ik ken genoeg ouders, zeg van de oudere generaties die zijn, dat komt je er door net in. Nee, dat klopt. Nee, wij hadden, ik ben opgegroeid in de Hondhorststraat in Huizen. En tegenover mij woonde Leen het Plezier. Ook momenteel druk bezig met boekjes schrijven. Schuin tegenover ons Piet van der Wal. Ja, nou als je actie roept, dan heb je meteen de naam van Piet van der Wal al. Rechts naast ons woonde Oscar Zijlstra. Dus dat was een hele mooie... Dat is een leuk buurtje, joh. Ja, maar goed, vooral... Weet een beetje de middelklaas of zelfs Ja. een beetje naar de... Nou, net de upperklaas, toch? Nee. Beetje het was middelklaas. Ambtenaren. Ambtenaren, ja. Heel rustig. Allemaal winkeltjes in die straat. Dus wat dat er gaat, was het zeer gemêleerd. Maar goed, toen... kijk, dat hele actiegedoe... Hè, we hebben hier een partij gehad, Acties heette dat, hè, eind jaren 60. En bij mij is het een beetje begonnen bij de afbraak van Hotel de Klanderij. Hè, dat ik daar iets zag. En dat ik dacht van, hé, wat gebeurt daar? En daarna hebben we natuurlijk allerlei andere acties in de stad gehad. Hè, op het gebied van fietsen, op het gebied van woningbouw, nou, noem maar op. Dus op een gegeven moment toen vond ik dat een hele aangename omgeving. Je had de Rode Boekhandel van Gilles Dijkstra. En dan hadden we op een gegeven moment een clubje die organiseerde toneelvoorstellingen. Je had het vormingstoneel. De harmonie deed daar niet aan. Dat was Gerrit ter Horst, die liet het allemaal een beetje waaien. En toen hebben wij met een paar mensen gezegd, nou dan gaan we het zelf doen. Toen hebben we toneelvoorstellingen georganiseerd van Nieuwe Comedie, van Sater, nou ja, noem maar op. De Volharding, muziekgroep, Willem Breuker. Maar ook op een gegeven moment contracteerden we, zonder dat we dat in de gaten hadden, Bots. Nou, dat was een enorm grote naam. Dat wisten we op dat moment helemaal niet. Dus dat was heel veel gedoe, heel veel activiteit in die tijd al. Halverwege de jaren 70 heb ik het dan over. Nou ja, zo ben ik op een gegeven moment ook bij PAL terechtgekomen. Dat is de voorloper van GroenLinks. En daar heb ik, bemoeide ik me met het blad. Het ledenblad in feite. En daar heb ik meteen een draai aan gegeven. Want ik vond het leuk om mensen te interviewen die je niet automatisch in het blad zag tevoorschijn komen. Dus ik ging net de usual suspects, de talking heads, om het maar eens in te drukken. Ja. Dus wij hadden... ik denk dat mijn eerste interview is geweest met Abe Bollema. De architect. Ja. Terwijl Acties en Paul daar grote kritiek op hadden. Die man die bepaalde voor een groot gedeelte wat hier werd gebouwd. Nou, hij is een beetje voor het kapitaal, denk ik. Hè? Nou, de grote gebouwen. Ja. Nou, ik vond dat... ik denk, daar ga ik naartoe. Het nieuwe geld. Hartstikke mooi, man. Ja. In Huddegeriep. Nou, huppakee. Nou ja, zo is dat wat gegaan. Praten we straks verder over. Want de Hollies brengt dus een beetje bij die politieke jeugd. Zo maak ik het wel een beetje nemen. Maar ook bij Creedence Clearwater Revival. Ja. Who Stopped the Rain. Ja, persoonlijk fantastische muziek vind ik het. Echt wel je zondag dit, hè? Ja. Qua gevoel. Absoluut. Dit vond ik echt leuk toen. Ja, zeker. Maar het grappige was, we hadden het net over La Bella. Maar je had in die tijd een radioprogramma. En dan ging een presentator uit Hilversum. Die ging dan op locatie. En die kwam ook in La Bella terecht. En dan kon je tussen de middag... als leerling kon je daar naartoe om een plaatje aan te vragen. Nou, hartstikke mooi natuurlijk. Dit wat. Het is wat, ja. Die man is net overleden. Het was de vriend van Joop of Stok, hoe heet hij ook weer? Joop Stokkerman of zo? Nee, god, dan ben ik even niet naam kwijt. Maar in ieder geval, doet er ook niet toe. Maar toen heb ik ook Creedence Clearwater Revival heb ik laten draaien. In dit nummer? Ik denk het wel. Net een klokje? Bakje? Ja. Gewonnen of... Robert Beckman. Ja. Beetje super.
Creedence Clearwater Revival en Who'll Stop the Rain. Zit op het muzieklistje van net eerst een hele grote muziekliefhebber, Andries Veldman. Onleiding is het intussen 26-jarige bestaan van Liefhebbers, kranten, maar ook internetplatform van meningen, luisternijs uit de stad Ljout, etc. En Andries had intussen een behoorlijke cv opbouwd, zat er de jaren heen. Ooit begonnen als freelance journalist, in ieder geval bij het Fries Dijblad. En daarna onderhoorde ik nog wel voor deze omroep werken, maar hij houdt zijn eigen blad al een hele tijd uit. We had door de muziek en we gingen even over een radiodiscjockey die in die jeugd, dat wie Herman Stok, hè, zei dus. Ja. Knap dat hij dat weer herinnert. Het was de vriend van Herman Stok die in La Bella was. Zo was het, ja. Dan heb ik die naam weer even kwijt. Misschien komen we daar nog op. Ja. En oors, kun je het altijd nog mailen naar dit programma. Ja, we doen een beetje in het verleden. En natuurlijk aan echt nog naar het heden en de toekomst. Dus een mooi beeld van jou. Hoe die er zelf wat in doekst. Gezin, Lemmer leuk, hè? Lemmer geboren. Ja. Ja. Waarom verhuizen je hem van Lemmer naar Ljouwert? Want ik geloof dat hij in de gevangenis werken. Ja, nou dat was het. Dat wie ik echt een onlering. Hij mocht net reizigen of zo? Nou nee, hij werkte eerst in Balkbrug. En toen zijn ze daarna naar Leeuwarden verhuisd. Ja. Eerst naar de Linnaeusstraat. En toen naar de Hondhorststraat. En kun je die verhuizing nog herinneren? Wist hij te jong voor? Nee. Je wist van Lemmer in dat opzicht niks meer. Nee, nou goed, later kwamen we er wel. Hè. Mijn Beppe die woonde daar. Mijn Paken, Beppe en Paken. En dan gingen we door het waaigat, gingen we richting naar het strand. Het strand was toen veel dichter bij de oude haven dan nu. Maar daar hebben we jarenlang daar op het strand gebivakkeerd. Mooie jeugd, hoor. Ja hoor. Ja. Streng christelijk? Dat Nee, niet streng christelijk. Nee, dat zei ik net wel, maar dat was niet zo. Het was eigenlijk liberaal christelijk. Liberaal christelijk. Ja. Maar de Bijbel wie wel onwijzig? Nou sporadisch. Ja, nou ja, je kan Ja, nee. We waren een verlichte geest hebben, maar nog wel. Nee, het was heel vrij. Heel vrij, ja. Maar goed, mijn ouders vonden het wel. Ja, misschien vonden zij dat wel. Maar ik dus niet, nee. Wist je niet eens Ben? Nee, ik heb nog een zuster. Dat is een zuster. Ja. Ja. Nou ja, dan zie je ook die splitsing. Hè. Kijk, mijn ouders hebben, en ik denk dat dat ook wel wat te maken heeft met mijn ontwikkeling. Ik wilde zoveel mogelijk dingen doen, dingen zien, gekke dingen doen, van alles en nog wat. Mijn vader heeft 40 jaar hetzelfde beroep uitgeoefend. Mijn zuster ook. Waar die zus? Die zat bij de Friesland, de zorgverzekeraar. Dus ik had iets, ik moet daar niet vast komen te zitten. En ik zat bijna in die val. En waar is die val? Nou, de middelbare school eindigde en toen kwam ik op een kantoor terecht. De postcheck- en girodienst. Jongen. Ik bedoel, dan pas besef je wat een kantoor is. Het is net als debiteur en crediteur. Hè? Het is, je kunt het, ik heb het ook, dat staat hier ook in, maar je kunt het werk kon je in 4 uur doen en dat moest je over de hele dag uitsmeren. Jongens, wat is dit hier? Dus je ging gekke dingen doen. Ik hield alle andere mensen van het werk af. Dus ik heb het daar 1,5 jaar volgehouden. En toen was de ontsnapping eigenlijk de kibbutz. En er waren een paar lui uit Workum die organiseerden wat. Ik denk, dat is wat, huppakee. En het woord ontslag nemen kwam in ons woordenboek niet voor natuurlijk. Dat snap je wel. Maar goed, ik heb toen 10 jaar lang al die verschillende beroepen uitgeoefend. Eén grote rijkdom. Waar zie je toen in Israël? Ik zat in Bet Guvrin, dat is ter hoogte van Hebron. En later heb ik grapefruits geknipt van de bomen. Hè, doe je met een schaartje. En op een gegeven moment heb ik wat keukenarbeid gedaan. Ik vond het fantastisch. Geweldig, hartstikke mooi. De hele keuken die kon je ook zelf beredderen. Hè, je kon allerlei dingen doen. Wij reisden door het hele land heen. Later heb ik nog, je mocht daar 3 maanden blijven. Toen heb ik het nog verlengd bij dat particuliere kinderopvang of iets dergelijks. Was ik een beetje klusjesman in Afula, dat ligt bij Nazareth. Maar goed, we hebben het hele land doorgereisd. Hè. Wij waren natuurlijk erg populair. Hè. Net na de Yom Kippur-oorlog zat ik daar. Nou, Nederlanders waren een van de weinige landen die Israël steunden. Dus ik ben het hele land door geweest. Sharm el-Sheikh, noem maar op. Ja, ik vond het schitterend. En daarna kwamen al die andere beroepen. Hoe is toen nou? Nee. Nou ja, wat je toen ook al zag, hè, die tweedeling tussen Arabieren en
Israëliërs. Hè, dat zag je toen ook wel. En die deden gewoon het mindere werk. Ja, dat was niet prettig om mee te maken. Zelf vonden ze het natuurlijk fantastisch om geld te verdienen. Maar goed, die scheidslijn zag je toen al. Hè, dan hebben we het over 50 jaar geleden. Toen was je een stuk jonger. Wie je er op dat moment al bewust van? Of Jawel. bedenkt dat letter? Nee, eigenlijk dat pas? zie je gewoon. Ja, maar ja, dan kiest iets zien zonder dat het kwartje soms valt. Hè? Maar, Ja, nee, dat klopt. Ja. maar dat hier toen al. Nou ja, dat zie je. Je ziet een land in opbouw en je ziet wie daar gebruik van maakt en wie daar misbruik van maakt. En die hele scherpe lijnen, ja, die zijn steeds scherper geworden. Had je nog een mening hoe zo'n conflict wat daar nou gebeurt? Of denk je het is Nou, nog ja. een dikke teringzooi daar? Ja, ergens denk ik toch dat nu de oplossing moet komen. Slechter kan het eigenlijk niet. Denken we al zo lang, hè? Ja. Ja, maar goed, er moet toch, er moet toch wat wijze mensen opstaan en zeggen van nou, dit gaan we oplossen. Punt. Maar dit komt net goed. Nou ja, goed. Ik denk dus weer in de termen van oplossen. Dit komt niet goed. Er moet nu wat gebeuren. Wat zou een oplossing zijn? Ja, dat weet ik niet. Dat moet- Nee, moeilijk. Hè? Nee, ja. Nee, dat hoeven wij hier in Ljouwdijk net Dat lukt het op. niet. Nee. Maar ingewikkeld, hè? Had je daar emotioneel nog een binding? Maar, Nee. Te lang. Nee, je zit daar toch met min of meer toeristenogen, loop je er rond. Je weet dat je daar tijdelijk zit en nou klaar. En dan is het eigenlijk te lange lijn. Ja. Om daar nou wat van te filmen. Ja, we zitten denk ik meestal al natuurlijk als mensen naar te zien dat het verschrikkelijk is voor waar. Voor wat er gebeurt. Ik bedoel, het is altijd ellendig voor de mensen natuurlijk. Hè? Nou ja, goed, en ik kom altijd weer terug op het journalistieke vak. Hè? Als je het boekje leest van Joris Luijendijk, hè, dan denk je ook van ja, je wordt gevoed door. Nou ja, journalisten zijn in mijn ogen soms wat te gemakkelijk. Hè? Nou, ik hè? Ja, en je moet ook niet ver kijken, je moet dichtbij kijken. Nee, je moet ook naar Friesland kijken. Je moet kijken naar wat gebeurt er in je directe omgeving. Arendo Joustra hè, van Elsevier, die nam laatst afscheid en die zei van ja, heel veel journalisten kijken en zien niet wat er voor hun neus gebeurt. En dat is ja, waar ik eigenlijk elke dag mee bezig ben. Het is wel heel gemakkelijk om oordelen. Hè, ik bedoel, dat is ook van belang. Hè, maar het boekje van Joris Luijendijk, als je dat leest, dan denk je van ja, dat zijn eye-openers. En dat vertaalt zich voor mij ook naar Friesland. Hè. Gewoon kijken, wat gebeurt hier? En wat gebeurt hier in Leeuwarden? Wat gebeurt er in mijn straat? Wat gebeurt er in mijn wijk? Ik woon in de Vlietzone. Hè. Het afvalputje van Leeuwarden. En dat heb ik altijd geleerd, of althans, ik ben autodidact, dus ik heb mezelf geleerd. Als jij lid bent van de korfbalvereniging, dan moet jij nooit over jouw korfbalvereniging gaan schrijven. Hè? Je moet distantie houden. Hè? Maar goed, nu heb ik dat met die Vlietzone laten varen. Ik ben er helemaal in gedoken. Dus met een ploegje zijn we daar al de hele tijd mee bezig. En je ziet daar nauwelijks verbetering. En er wordt voor de vorm en voor de show af en toe iets georganiseerd. Wordt er iemand opgepakt, wordt er een handeling. Maar een wezenlijke oplossing is er niet. Dus je kunt je dan wel weer gaan verdiepen in het conflict in Israël. Maar het conflict hier in je achtertuin is minstens zo groot. Het is niet te vergelijken, maar het is toch dat je moet opletten. Kijken wat gebeurt er. En dan zeg ik ook van, journalistiek moet zich daar veel meer mee bezighouden. En niet alleen de leuke dingen. Met om je heen, ik zie weer allemaal foto's van sporters. Dan denk ik van, nou, het kan wel wat minder sport, wat minder entertainment. Als Omroep Friesland nou van 847 sportuitzendingen daar nou 635 van maakt, dat zal toch niemand interesseren? Of niet? Ik zit onder de baas nu dat Troja. Het is toch niet te geloven? Daar word je toch mee doodgegooid? Een voorreportage, een reportage en nog een nabeschouwing. Waar zijn we nou mee bezig? Ja, moet niet. Je moet je gewoon kijken. En mensen komen bij mij aan de deur die zeggen van, nou, ik zit ergens mee. MKB, zo'n man van zo'n restaurant op de Nieuwstad, Efeze, dat Turkse restaurant. En die zegt van, Andries, ik zit ergens mee, kom langs. Nou ja, dan loop ik er even langs. Dat is de functie natuurlijk. Ja. En dan heeft hij dus een boot in die gracht liggen.
Jelle heet die boot, zo'n platbodem, zo'n werkschip. En dan zeggen die ambtenaren, ja, hij is te lang, hij moet eruit. En dan zegt hij van, ja, jullie hebben mij destijds toestemming gegeven voor dat schip. Weliswaar een tijdelijke toestemming. Maar nu word ik weer op kosten gejaagd. Moet ik dat ding verkopen, ik moet een nieuwe kopen, ik moet 2 kranen huren. En dan rekent mij dat zo voor. En dan denk ik van, ja, godallemachtig, hoe kan dat? En als ik dat ga onderzoeken op de site, wat nou de regels zijn, dan vind je dat niet. Dat is een ondoordringbaar woud. Ik was laatst bij een vergelijkbaar geval. Dan heb je, ik denk dat het vele mensen aanspreekt, de herinrichting van de binnenstad. Dat wordt groener. En dan, wat gebeurt er dan? Dan wordt in een harmonie een bijeenkomst gehouden. Er staan allemaal grote platen van hoe het er misschien uit gaat zien. Let op, misschien. En dan staat er voor het eerst, lees ik dan, de gladde stenen verdwijnen. De gladde stenen van de Nieuwstad. Nou, dan denk ik, dan moet je toch wel lef hebben. Als je dat 20 jaar lang zegt van, die stenen zijn niet glad. En nou zie ik het in één keer, de gladde stenen verdwijnen. Ja. Dan denk ik, hoe kan dat? Ja, hoe kan dat? Ja. Nou, en de vraag is natuurlijk, Willem, zijn die stenen glad? Nou? Bij Vlagen wel, want ik ren er regelmatig bij de Hoenel heen. En ik maak soms uitzien. Nou. Nou ja, als het een beetje opvliegt of het reinachtig is, fictie. Maar die discussie mag net met mij ook, maar met de politie ook. Nee. Dat kun je zelf ontdekken. Net wat jij zegt. Gewoon, ik bedoel, ga maar eens neem maar eens een aanloopje en ga daar maar eens glijden. Nou, ik dat lukt je niet. Nou, nee. Dit ben onderwerp, die pakst u op. Ja. Die vies met communiceerd worden. Ik begreep die verhaal dat met de oude krant, de Fries Dagblad en de omroep zo'n dit soort verhaal meer vertellen willen. Duidelijk. Ik moet zelf wel even, hij is een prachtig mooi artikel nog lezen, nu 2001. En daar zei journalist Andries Veldman geniet van de leugens van Peter en Austen. We worden dat spel, die irritatie blijkbaar echt, dat is eigenlijk altijd al zo west dus. Best er intussen al die jaren van ervaring achter waarom dat constant vliet, centrum, waarom is er constant die spanning van waarom doen die bestuurders maar net wat wij willen dan als volk? Hoe kan dat? Hij stelt wel eens een verklaring van proberen te zieken. Maar hoe kan dat? Kijk. Ja. Want het is een klassiek verhaal. Als toen morgen naar Grange is, datzelfde verhaal. Ja. In Amsterdam. Ja, nee, dat is ook zo. In Heerlen, in Haas, in Heden. Ja, maar dat... Altijd dezelfde botsing met dezelfde wethouders, dezelfde... en net exact hetzelfde, dus dat wordt net waar, maar deze discussie wordt net alleen in jou viert. En dit zei net alleen Andries Veldman. Nee. Wat is dat? Nou ja, wat is dat? Kijk, je hebt natuurlijk te maken met mensen die in die raad willen, of die zijn ergens voor of tegen. Hè? Die roeren zich. Politici, ambtenaren, neem ze alleen maar op. Wethouders. Dan zit je in de raad plotseling, hè, als raadslid. Dan wil je nog wel eens wat roepen. Plotseling ben je wethouder. Ja, dan lijkt het net alsof alles omgekeerd is. Dan zit je net op. Dan is alles prachtig. Dan is werkelijk waar. Het is niet te geloven. En je zit ook nog net op die stoel in die stad. De mooiste stoel in de mooiste stad. Hè? Zo gaat dat. En het belangrijke is, wat momenteel natuurlijk zeer in de belangstelling is het vertrouwen. Het vertrouwen in de overheid. Nou ja, en met al die akkefietjes merk je wel van dat is een opbouwende lijn van wantrouwen. Nou ja, journalisten die behoren natuurlijk van nature scherp en kritisch en wantrouwend te zijn. Zeker naar de macht, absoluut. Nou, niet alleen aan de macht. Je moet in je hele omgeving continu rondkijken en zeggen van, nou klopt dit wel? Hè? Jij hebt dit gezegd, over een half jaar dan spreek ik jou weer. Dan gaan we eens even kijken of dat verwezenlijkt is. Ik hoop net of dit met die vrouw in de band door, toch? Ja, natuurlijk. Ja? We controleren elkaar. Ja? Nee. Maar goed, zo gaat dat. En op een gegeven moment komt men erachter van... om nog even op die harmoniebijeenkomst... met die mooie gekleurde platen over de herinrichting van de binnenstad terug te komen. Ja, dan zegt zo'n wethouder, en die loopt dan rond, Evert Stellingwerf, en die hele vriendelijke man.
heeft een batterij van voorlichters weer meegenomen. Hè? Zo gaat het dan. Ja, en dan komt zo'n voorlichter die mij niet kent, die komt bij mij staan en die zegt, wat vindt u ervan? Nou, ik zeg, het ziet er mooi uit. Zeg, hè? Nou, zo moet je beginnen, hè? Het ziet er mooi uit. Ik zeg, maar ik heb wel een vraag. Ik zei, Sint-Jacobstraat, wordt dat nou één profiel? Gaat die nou, wordt dat middenstuk nou iets omhoog, dat je, net als de Zwanenstraat in Groningen, hè, kun je dan lekker lopen? Nou, dat wist hij niet. Hij wist werkelijk niet, op geen enkele vraag die ik stelde, een antwoord te geven. Met andere woorden, de bestuurders willen graag hun handen vrij houden, hè, om te kunnen besturen. En dat is ook de manco van de raad. En de raad heeft zich eigenlijk laten uithollen. En die willen meebesturen. Die moeten controleren. Dat doen ze niet meer. Ze willen mee aan dat stuur zitten. Nou ja, en dan krijg je één grote potpourri. Er zijn grote thema's die journalistiek onderzocht zouden moeten worden. En waar je steeds tegen de drempels aanloopt. Van de raad die meegezogen is in het beleid. Cambuur, Vlietzone, je noemt maar op. Er zijn altijd van die lijntjes achter de rug om dat de wethouder die raad even informeert, medeplichtig maakt aan het beleid. Ja, en dan heeft men, dan verliest men de kracht om te controleren. Pijnlijk. Komt misschien uit een christelijk derg, maar uiteindelijk heeft een beetje de kritische linkerhoek in. Mag ik het zo een beetje zeggen? Ja. Ik denk dat toen ik al een heel gezond soort van maatschappijkritiek hier op hoe het wel en net moest. We zijn nu 2024. In de wereld in dat opzicht een product verloren? Of werkt bestuur, de macht nog steeds hetzelfde? Of is dat heel bord verloren in die negen? Nou ja, wat ik net zei, de controle op die macht is verminderd. En de journalistieke controle is nog meer verminderd. Wilt ze hield dit meer media is? Ja, maar meer betekent, gigantisch. Meer betekent niet beter natuurlijk, hè? Dat ervaarst ik zo? Ja, en daarom denk ik van de journalistiek moet zichzelf steviger neerzetten. Moet echt goed kijken, wat zijn wij nou aan het doen? Nou ja, wat ik net al zei, minder entertainment en minder sport. Ja, dat is niks vol met sport. Hè? Sport moet je doen, daar moet je niet over praten. Je halve seconde meer of minder, wat maakt het dan allemaal uit? Ja, dat mag je niet Cambuur zeggen. Dat zei ik een artikel vandaag dat ze vregen van Cambuur of JRV, maar ja, de lijf van de hoorn dat het Cambuur waard natuurlijk. Ja. Maar dan boven het Cambuur van het verliezen dat je nog het veld op rennen kon. Nee, om het veld heen. Om het veld heen lopen. Ja. Dat heb ik nog meegemaakt. Hingers de bot in het verliezen? Hingers de bot onder het verliezen? Nee, totaal niet. Nee, want dat is nou juist. Wie het vroeger beter vondst? Nee. Ach nee, daar hou ik helemaal niet van. Kijk, het spannende van journalistiek is juist een beetje in de toekomst kijken. Dat vind ik veel leuker. Dat iedereen die kijkt, ik bedoel, ja, die historische verenigingen is allemaal hartstikke mooi, maar je moet een beetje kijken van welke kant gaat dit op? Nou, dat vind ik veel spannender. Maar je moet dingen oppakken die anderen niet doen. Dat is een beetje het leidmotief van wat ik altijd doe met al die bladen. Ik heb Luik gemaakt, de Leeuwarden Ruitkrant. Studenten noemde ik net al. Dan hebben we nog het blad van Mercurius. Je doet het steeds anders. Anders dan anderen. Je voegt iets toe aan wat er al is. Ik kijk altijd naar de lezer, naar de ontvanger. Dan denk ik van, ach, nou ja, dit weten ze wel. Ik doe wat anders. Weet je wel? Als ik, en onderwerpen ook. Er komen lui bij mij aan de deur. Dan zijn ze waarschijnlijk al bij de Omroep geweest. Of bij de Leeuwarden Krant. Die zien er dan niks in. Dan pak ik dat op. Dat verhaal met de neushoorn ook. Ja, daar komt iemand bij mij met een heel verhaal. Die had grensoverschrijdend gedrag. Ja, dan denk ik van, dit is een hele serieuze kwestie. En daar ben ik dan een half jaar mee bezig. En dan pak ik van alle kanten aan. Op een gegeven moment dan is het moment van publiceren daar. Ja. Had jij nog goed twijfelen? Want hoe dat stuk bijvoorbeeld sprutsen. Wat mij opvoelde in het stuk. Ik ging even net hoe die inhoud. Want ik had net onderzocht. Dus daar had ik net zo vol oordeel hoor. Wat ik wel opvoel dat er eigenlijk maar één bron in dat artikel stier. Dat wie degene die het verteld had, het verhaal, een anonieme bron. Nou kan ik me dat wel voorstellen, dat je dat net in alle Jippen niet publiceert. Ik dacht wel van waarom publiceert een stuk op basis van één bron? Even journalistiek redeneerd, hè? Ik heb iemand kwam bij me met dat verhaal. Ja. Die heeft op een gegeven moment een groep geformeerd. En die groep heb ik via die ene bron en via 2 bronnen overigens heb ik ze steeds benaderd.
Die heb ik gevraagd om artikelen om op papier te zetten wat ze hebben meegemaakt. Nou, dat doen ze ook niet zo 1, 2, 3, maar die heb ik gekregen. Ik heb fotomateriaal gekregen. Ik heb allerlei... Dat is in een periode van een half jaar gebeurt dat. Dus ik heb die bron meerdere malen recht in de ogen gekeken. Ik heb ook andere personen gesproken die erbij betrokken waren geweest. Dus ik heb daar behoorlijk wat tijd in gestoken. Hè? Dus op een gegeven moment heb ik iets van... Ja, dit is een moeilijk verhaal. Het wordt vrijwel nooit opgepakt. Het is de onderliggende partij die hier wat zegt. Het gaat om meerdere zaken. Het is ook nog een school. Het is niet alleen een neushoorn als popcentrum, maar het is ook nog een school. Het gaat hier om alcohol, om drugs, om seksualiteit. Het is vrij complex. Nou, dan heb ik op een gegeven moment zoveel materiaal en dan confronteer ik daar de bestuurders mee. Hè? Yvonne Blijzen, de voorzitter van het bestuur van Neushoorn, Tamara Bok. Nog iemand zat erbij. Degene die het meldpunt heeft behandeld, hè, waar 1 melding binnen is gekomen. Dan heb ik iets van, dit is waard om te publiceren. Maar dan Nou, nog, ik snap dat die verhaal dan was. Dat had ik tot een rechtszaak liggen, dus die hoeven je net uit te doen. Nou, dat heeft niet geleid tot een rechtszaak. Nou ja, ze hadden me 3 in ieder geval. Maar dan nog, dus even journalistiek. Ja. Komt dan net dat weer meer bezweerd in het artikel. Net om Neushoorn te verdedigen. Maar wat de journalistiek te verdedigen. Ik vond dat mij te weinig bron kwam in het artikel. Dat vind ik niet. Nou ja, goed. Kijk, je moet één ding niet vergeten. Het is een groep. Één bron is geen bron. Hè? Nee, is maar het was niet 1 bron. Het was een groep. En wat gebeurt er in zo'n half jaar? Er zijn natuurlijk mensen die afhaken. Die bang zijn voor de publicatie. Die inmiddels weer nieuw vrijwilligerswerk gevonden hebben. Die inmiddels weer andere dingen gaan doen. Die zeggen, ach, nou laat maar. En dan bijt ik door. Dan denk ik van, dit is te belangrijk om te laten liggen. Ja, maar met alle respect, Andries, maar dan is dan de groen onder het publiceren net voor, toch? Nee, want het is gebeurd. Het is ook gebeurd wat die groep aangaat. Alleen ze hebben er geen... Nou ja, ze vinden het vervelend dat het gepubliceerd wordt. Maar dat ontslaat mij niet van de verplichting om die misstand te beschrijven. Ja, ik snap die, maar ik denk dat wij, maar dat hindernis, journalistiek, gaan wij, denk ik daar een meningsverschil over. Ja, nee, prima. Ik bestrijd dat het maar 1 bron is. Ja. Maar goed. En dan vind ik het wel heel kwalijk dat de omroep dat heel slecht oppakt. Dat hij inderdaad Yvonne Blijzen laat leeglopen. En ook nog Yvonne Blijzen die inderdaad met een rechtszaak dreigt. Ja, dan vind ik... 1, je moet Yvonne Blijzen kennen. Hè? Mislukt als wethouder. Ja, nee. Cartesisch instituut heeft ze om zeep geholpen. Ik vind het prima dat ze het even naar voren had, maar nogmaals net... Nee, maar het is een vriendin van de omroep op dat moment. Nee. Ja, nee, op dat moment. Nee. Jullie komen als omroep daar bijna dagelijks over de vloer. Nee, maar nou maken ze er iets van vriendjespolitiek van. Het is, als je daar terugluistert... Nee, maar anders houdt dan was het even zuiver geworden. Ja, oké. Er komt een misstand, en dat is cruise-tour. Ja. Punt. En was verder screws, maar zelf weten. Nogmaals, ik hoor die net zien. Maar we gaan nog even... hoe die vrouw tikt, doet er even net af, vind ik journalistiek. Nou, zij pakt bij aan voor de radio, daar krijgt ze gelegenheid voor. Ja, en ze wordt daarna niet meer terecht gewezen. Nee. Na 3 maanden moet je vragen, nou, hoe zit het Yvonne? Ja. Heb je nog... is dat doorgegaan met die rechtszaak? Nou, nee, natuurlijk. Maar daar ken ik geen enkele invulling mee aan. Nee, maar je had als journalist, en dat is het pijnpunt. Ik vind dat dat goed behandeld moet worden. En als journalistieke organisatie moet jij zeggen van, nou ja, Yvonne Blijzen kennen wij. Wat ik net al zei. Allerlei zaken mislukt rond Yvonne Blijzen. Ook bij de Neushoorn, het café gesloten, het restaurant gesloten. Dat hadden de inkomstenbronnen moeten zijn. Ze is nog bezig geweest bij een reclamebureau. Ja, nee, voor de Andries, met alle respect. Energieloze ik zit je net motor. om Yvonne Blijzen te boren. Nee, maar goed, zij heeft toen de mogelijkheid gehad om mij onderuit te halen. Ja, nee, maar dit is een human interest verhaal. En doe mij het best om dat artikel nog even refereren.
Geen censuur in dat opzicht. Maar we gaan geen thema-uitzending waar Yvonne Blijzen hier, vind ik. Persoonlijk. Nee, het gaat om journalistiek. Ja, maar ik wil net hoe haast persoon gaan. Nou, oké, hou erop. Hou erop. Ja. Nee, maar dat snapte ik wel. Journalistiek is nog een verhaal. Ja, maar goed, mijn punt was juist, en zo komen we erop, en dan houden we er ook over op. Ik zal de naam niet meer noemen. Dat ik vind dat je journalistiek scherper moet zijn en goed moet denken van wat gebeurt er in onze maatschappij. Direct buiten de deur. En niet in ver weg is dan. Ja, alleen en dan maak ik mijn punt. Ik vind wel worstexkroegt, hoe kritisch dan ook. Kom met minstens 3 bronnen en wees heel feitelijk. Weet zeker wat je schrijft, vind ik. Maar goed, daar komen wij net uit, denk ik. Hè? Ah ja, goed. Ik zeg van, er zijn meerdere bronnen. Het is een groep mensen, maar goed, toch. Maar goed. Toekomst, liefhebbers. Ja. Hoe is jouw start? Nou ja, goed. Ik had bij de start ook niet verwacht dat we 25 jaar zouden halen. Dus wij gaan gewoon verder, Willem. Ja. Want het is een hele leuke club. Drees belt 1 keer per maand bij de jongen. Die komt mij een envelopje bij wat yield. Gaat automatisch, hè? En dat, ja, mooi hè. Hartstikke mooi, man. Er was tijd het eeuwige leven. Nee, we zijn wel bezig met Was die in het harnas? Eindig je of net? Ja, ik vind het hartstikke mooi werk. Ja, nee. Dus we gaan gewoon door. Ja. En we doen ook dingen om die krant heen. Hè. We hebben happen met Leeuwarders. We organiseren af en toe dingen. Met het jubileum hebben we jazz bijeenkomsten gehad in Dax Gastrobar. Wandelingen door de stad. De krekroute. Een praamvaart. En van alles en nog wat. En we hebben momenteel zijn we bezig met het werven van abonnementen. Om het toch wat meer fundamenten te geven. Ja, maar dat moest heel lang net, hè, abonnementen. Nee, maar goed, de krant blijft wel gratis hoor. Dus wat dat gaat, wordt het niet een betaalblad. Maar we hebben toch 1000 abonnees nodig. Nou, daar zijn we nu mee bezig. We hebben een stichting naast Leeuwarders met Björn Bilker als voorzitter. En nog een paar illustere figuren die dat kracht aangeven. En we gaan gewoon door. Ja, het is gewoon, net wat ik net al zei, mensen die aan de deur komen met een akkefietje, een verhaal. En denken, nou ja, dat moet beschreven worden. Punt. Jongetje 18, een café in Parijs. Hè? Ja, oké, ja. Maar waar zie je daar onder een tafel? Nou, met Judy Veenstra, natuurlijk. Met je beiden? Ja, zeker. Ja. En daar hebben we Liefhebbers betocht. Ja, want dat was, kijk, ik werkte toen als freelancer bij het Fries Dagblad. En toen had ik een idee. Ik zei van, ik moet een blad hebben, een commercieel blad. Een woonblad, weet ik veel wat. Ik moet er wat bij hebben. Nou, toen zeiden ze bij het Fries Dagblad van, je moet het kleine kransje van Venno Schouwstra was net gestopt. Jij moet dat voortzetten. Nou, ik zei, dat is met alle respect, hè, met een beladen term natuurlijk, met alle respect. Dat ga ik niet doen. Dat is terugkijken. Ik wil vooruitkijken. Nou, en toen heb ik dat Leeuwarders betuigd. Ja, met mijn vrouw, ja. En is het Liefhebbers van nou, anno 2024, een beetje wudden was toen met die vrouw? Nou, het is veel journalistieker geworden. Het is veel meer dat we bepaalde thema's oppakken en uitbotten, zal ik maar zeggen. Of met het mes erin. Dat is veel scherper geworden. En waar maakt het van haar? Het papier of toch het internet? Of is het de combinatie? Nou, het is de combinatie, maar vooral toch advertorials verkopen. We verkopen advertenties, daar moet je het van hebben. Ja, dat kan niet zonder. Maar hoeveel man rust er eigenlijk die hele kranten? Nou, ik heb een betaalde vormgever, Anton Verdema, sorry. Dan heb ik Simon van der Wouw als fotograaf. En dan hebben we een paar vrijwilligers. Luc Inberg, Henk Weiland. Nou ja, en links en rechts krijg ik mooie stukken aangeleverd. Klaas Kasma, Meijnerd Schroor. Maar het is een hele kleine club. Ja. Hele... Hechte, neem ik aan. Wat? Hechte club. Ja. Ze zijn al heel lang bij elkaar. Nou, en af en toe dan vragen we een kleine subsidie aan voor een project. Nou ja, dan merk je ook weer dat af en toe de staak of de spaak in de wielen wordt gestoken. We hebben op Til een akkefietje met onze burgemeester Buma. Die voor een verzoek is gaan liggen wat eigenlijk al gehonoreerd was. En nog erger, ik weet niet of hij daarbij betrokken is, maar we hebben ook 2 keer €10.000 subsidie
toegezegd gekregen van de provincie Friesland voor een project. En dat is ook tot onze verbijstering teruggedraaid. En we hebben het idee dat het een niet losgezien kan worden van het ander. Maar dat moeten we nog even uitzoeken. Ja, dat mag wel. Trijbron, hè? Ja, Nee. ja zeker. Ja. Ik schakel Trijbron, hè? daar erbij in, Willem. Hey. Maar het is fel, het is scherp. Ja, dat moet. Dat kan niet anders. In dat opzicht bedoelt het wel een beetje echt knokken dus voor het bestaan. Nou ja, knokken voor het bestaan. Ja, god. Kijk, wat ik net al zei. Het is... Had je lange werkweekend of net? Nee, eigenlijk niet hoor. Nee, want ik mag ook graag lummelen. Beetje op fietsje, hè? Ja, Ja. ja. Kijken, rondkijken, lopen. Hè, even zien wat gebeurt. Af en toe een café binnenstappen. Hè, gewoon eens even of een winkel binnenstappen. Gewoon luisteren. Dat horen journalisten veel vaker te doen. En die moeten meer het café in. Hè? Old school de kroeg. Ja, natuurlijk. Ja, ja. En dat nou Ljout of Grange of een Orenstad is, dat maakt hier niks uit. Maar toch Nee. best wel echt een liefhouder worden, toch? Nou ja, het valt me dat je hier je brood kunt verdienen met zoiets. Dat is toch onvoorstelbaar. Maar dit wordt die stadje worden. Nou, mijn kinderen zijn allemaal uitgewaaid. Hè. Daar ben ik wel jaloers op. Hè. Die zitten overal. Dat vind ik fantastisch. En dat ik had nooit verwacht dat ik hier zou blijven hangen. Nee. Er is iemand die scroet, hè? Die Ja, dochter. fijn. Ja. Is dat nou extra grutskop? Of Nou, extra. Die anderen doen ook prachtige dingen. Maar Fien heeft inderdaad, die is van de week is haar boek in het Duits vertaald. Ja, of en verschenen. prijzen won ik nog. Ja, Dus, ja. ja. Een grutske heid dus. Een grutske liefhouder. Nou, het woord trots gebruik ik eigenlijk nooit. we doen maar wat. Doe ik dat dan? Wil. We draaien nog één plaats. Nini Rosso. Prachtig, La prachtig. Ballate della Tromba. Uit 1961. Mooi dat, hè? Jeugdherinnering? Nee, dat was heel mooi, want we hebben dus een jubileumjaar achter de rug. En we kregen een praam aangeboden. Zo'n praam, hè. En toen gingen we de Dokkumer E op. En toen stond Klaas Kasma met zijn trompet vanuit zijn woning te spelen. Nou, dat was wel zo'n mooi moment. Het regende een beetje. Geweldig, geweldig, geweldig. Ja, kom. Ballata triste di una tromba per un addio senza parole e suona